Hey, met Jennifer. Ja, nee, tof hè? Dan kan je gewoon nou bel je via Google Assistant. Ja, nee, ik ben niet Lauwert, op een IJsted. Die kwam trouwens krijgen van Kanamita en die hier mijn vlogs doen in de klasse. En die vregen mij, Jennifer, wat ken ik eigenlijk letter mijn Fries? Voor mij is het gewoon, ik vlog in het Fries. Maar ik in de zorg of in de horeca of als iemand in de kapperstoel heeft die Fries is. Maar wat is stoder nou letter aan? En trouwens, de kerstje wil ik examens doen in het vak Fries. Maar zo stoot dat wel? Ik zou het wel weten. Nou, laat het even weten hè, in de comments. Of stuur even een appje, misschien reageer ik wel. Linkje staat hier rechtsonder. Nou, ik ga even proberen iemand te bellen via Google. Hey Google, praat met een bekende Fries. Laten we er een bekende Fries bij halen. Jesse van Wieren. Prima, dan laat ik Jesse jou bellen. Hey, maar Jesse, wat leuk dat je mij bellest en wat grappig dat het gewoon op deze manier kan.